Het zal je maar overkomen. Wil je net lekker een stukje gaan fietsen, zijn de batterijen leeg. Dat is ontzettend balen. Maar niet getreurd, dat is heel erg makkelijk op te lossen. Hoe het op te lossen is wel afhankelijk van welk model zendkastje je hebt. Bij het zwarte systeem herken je dus dat de batterij leeg is aan de hand dat het systeem stilstaat. Hoe je dit oplost is door dit schuif open te maken. Daar vervolgens zie je de 2 batterijen in zitten. Die kan je aan de hand van het lipje makkelijk losmaken. Op deze manier. De batterij zijn 2 keer zogenaamd een AAA batterij. De AAA batterij vervang je, klep dicht en je kan weer fietsen. Bij het witte zendkastje herken je dat de batterij het niet meer doet doordat er een signaal op het beeldscherm verschijnt van het fietslabyrint. Dit kan je makkelijk oplossen door ook hier het klepje weg te halen en de batterij eruit te halen. Je zal zien dat er 2 AA batterijen in gaan. Die vervang je en je kan weer gaan fietsen.